Hallo en welkom bij dag 4 van deze Pokémon Trading Card Game adventkalender die wij hebben gekregen van de Pokémon Company. Wij gaan het vierde vakje openen vandaag en we gaan kijken of het weer een andere serie is dan de vorige twee die we hadden. Zo. Unbroken, ja. Dat is weer een andere. Dit is al de derde serie die wij tegenkomen. Laten we even alles van dichtbij gaan bekijken. Mew kijkt je heel erg indringend aan. Maar de Pokémon is Sharpedo van dag nummer 4. En Sharpedo pursue their prey at speeds of 75 miles and have fangs that can crush iron. They are known as the bully of the sea. Sharpedo's die jagen op hun prooi met snelheden van wel... Even kijken, nou, zo'n 110 kilometer per uur, denk ik. Misschien iets meer. En hebben, nou, iets 115 kilometer, denk ik. En ongeveer, en hebben tanden, slagtanden, en dat die ijzer kunnen crushen, pletten, kapot kunnen maken. Ze kunnen door ijzer heen bijten. Ze zijn bekend als de pestkoppen van de zee. Nou, het pakje dat we hebben gekregen is Unbroken. Dat is dus weer een andere serie. Het is wel allemaal Sun and Moon. Maar weer een andere voorkant. Oké, laten we hem open gaan maken. Dag nummer 4 is Unbroken Bonds. En wij maken hem open. Ik ga hem gewoon weer net als gisteren gaan wij... dit is weer anders. Zo, dat is die kaart. We gaan net als gisteren gaan we hem op deze manier openen. En als eerste hebben we Jigglypuff. Bellsprout. Diglett. Dat is een bijzondere, nee. Poliwag. Ook niks bijzonders aan. En Rhyhorn. Dat zijn de commons tot nu toe. Dan hebben we hier... Porygon. En zoals je kan zien, deze is een common, maar wel met het glansje. En dit is de rare. Never give up Raichu. De evolve van... Pika Pika. Pikachu. Niet van Pika, want anders denk je weer dat... Nee. Van Pikachu. En Energy. Nee, en een Larion. En Laron. En we hebben geen... Oh, kijk. Triple Energy. Dat is wel cool. Maar dat waren ze voor vandaag. Dat was van dag 4. De Pokémons met uit het booster pack van Unbroken. Wij gaan... morgen weer verder met dag nummer 5. En het is een adventkalender, dus we hebben nogal een heleboel dagen te gaan. Tot morgen.